Zo'n maaien dit hier rekent de piep van de Suwelfabriek Vreugdenhil een eeuw. Maar de karakteristieke 25 meter hege squastjen is er stadig gewoon om vervanging te. Daarom kwam het memmenbedrijf van de Suwelverwerker maar een jubileumgeschenk. Op harde kosten wordt de piep in oude stiert hersteld. Wil ze plaatsen van een nieuwe stielen squastjen een stuk goedkoper is. Om de schoorsteen in originele staat terug te krijgen, zeg maar, zijn er vaak rijksmonumenten of gemeentelijke monumenten. En dat wordt dan gedaan met een hoop subsidiegeld. En dit maakt het zo mooi van de fabriek, zeg maar, die zoveel waarde hecht aan die schoorsteen dat uit eigen middelen deze restauratie gaan betalen. De restauratie moet 1 januari klaar wezen. Sjoerd van Aalsen werkt al 23 jaar bij het fabriek. Hij zocht uit naar het eindresultaat. Ja, ik ben wat dat betreft wel een beetje een sentimentele figuur. Maar ik vind het gewoon prachtig omdat er is al zoveel zuivel verdwenen in Friesland. En een van de weinige fabrieken die na een sluiting een truststaat mooi maken hebben. En dan ook naar de piepen nog een keer restaureren. Nou, dat jouwt een heel goed gevoel. Het herstel is net alleen nog een cadeau voor de Suwelverwerker, maar ook voor het dorp. Want Schastenbrugge en de Suwelfabriek binnen net los van elkaar te zien. Ja, het mooie van Schastenbrug is dat dit echt een plaats is die uiteindelijk gebouwd is om de fabriek. Dus 100 jaar terug was dit een agrarisch gebied. Er werd een locatie gezocht door de Hollandia om een fabriek te bouwen. Die hebben toen besloten om hier de schoorsteen te bouwen met een fabriek erachter. Van oorsprong een condensfabriek. Toen kwam hier werkgelegenheid. En toen is ook daaromheen, zeg maar, het dorp ontstaan. Dan bleef er nog één vraag oer. Tal van Suwelfabrieken tot hierden hinnen en het waren sluitenmatten. In Schastenbrugge draaien ze na 100 jaar nog volop. Wat is haar geheim? Ja, het mooie liedje, familieachtige gevoel en dat maakt het dus heel sterk. Iedereen wil wat vuil wat aan, daar komt het wel.